Gaan we een beetje hier staan. Want dan kan ze er straks nog even bij. Oh, wou je aan deze kant? Is ook goed? Ja, staat dat lekkerder? Ik heb het idee dat ik echt heel groot ben naast jou. Vind je zelf niet? Nou, ik ben het wel gewend. Ja, ik ben het wel gewend. En we hebben wel een beetje hetzelfde. Leuk hè? Roze. Mooie kleur. Ja. Hey, noemt iedereen jou Silke Vardo? Of Silke of Vardo? Ja, nou, ik heet eigenlijk Silke, maar wij hebben 2 Silkes in onze klas en daarom heet ik dan Silke Vardo. Oké, want de andere Silke heet dan gewoon Silke. Nee, die heet Silke Maaike. Oké, Silke Vardo, Silke Maaike. Maar goed, is de andere Silke hier ook? Nee. Wil je dan dat ik gewoon Silke zeg of Silke Vardo? Maar dat is ook belangrijk. Gelukkig. En je doet aan muziektheater? Ja. Wat is dat? Nou, dan dansen, dan zing je en acteer je. En ik heb eerst toneel, dan heb ik zingen en dan dans. Zo. En doe je ook wel eens alle 3 tegelijkertijd? Jawel. En is dat dan een soort van musical? Ja, eigenlijk wel bij de optredens. Okay. En dat heb je vast wel goed kunnen gebruiken bij het oefenen voor je optreden hier. Oké, dan ben ik daar straks heel erg nieuwsgierig naar. Welk liedje ga je zingen, Silke? Vandaag gaan we je halen. Nou, dat is een heel mooi liedje. Ga ik heel graag naar luisteren. Loop ik toch weer even deze kant op. Anders sta ik ervoor. Is hier Silke met Vandaag gaan we je halen.